Ik heb een idee. Je moet hem gewoon zo houden en je moet zelf de spel vinden. Ja, dit moet op een tegeltje, dit moet op een plan. Je moet zelf je spel vinden. Vind straal. Dat is eigenlijk heel simpel. Een hele goede dag, dames en heren, en super leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Ik ben heerlijk opgestaan deze vrijdag. Het is kut weer buiten en ik ga even douchen. En zo ben ik gedoucht en wel en ben ik mijn tas aan het inpakken. Of ja, mijn tas, die heb ik nog niet. Ik moet straks even langs mijn ouders om mijn tas op te halen. Ik heb natuurlijk altijd gevolleybald, ik heb altijd sporttassen. Maar ja, ik heb al zo lang niet gevolleybald en ik heb helemaal geen sporttas nodig hier überhaupt. Dus die heb ik ook niet. Maar ik ben wel mijn kleren alvast aan het klaarleggen die ik dan straks in die tas kan gaan doen. En ja, ik ben nog niet zo ver, zoals je ziet. Op het moment dat ik mijn tas op ga halen, ga ik meteen ook Lucas ophalen. Dus zien jullie zo meteen. Dat is jongen. Dat is goed. Lekker, man. Lekker. Alles van erbij. Ja, ik heb wel echt veel speel. Ja, maar dat past makkelijk. Mijn speel zit achterin. Let maar op. Ja? Oké, dan ben ik heel benieuwd hoeveel speel je bij hebt. Tering. Holy shit. Bankplat past er allemaal makkelijk in. Het enige wat ik nu moet doen is mijn tasje. Die moet ik straks nog thuis even vullen met al mijn spullen. Want ik was mijn tas natuurlijk vergeten bij mijn ouders. En zo is alles ingepakt. En gaan we richting Eindhoven. Nee, wij moeten even iets draaien, man. Zo, even shit uitruimen hier, want daar is dus de ingang van het Hi-Rat toernooi. En het ding is dus een beetje, we moeten daar naar binnen. Hier mogen we eigenlijk helemaal niet staan, waar we nu staan. Maar dat doen we toch. Boete. 100% boete. Kijk, het mooie is, dit duurt dus echt tering lang. Alleen deze tent, die duurt dus echt 2 seconden. En het enige wat ik hoef te doen is dit ding eventjes neer te gooien, neer te leggen. Mijn tent is het makkelijkst van allemaal. Het enige wat je hoeft te doen is dit los te maken. Dan dit ding eraf te halen. Tent en dan doe je gewoon zo. Ja jongens, mijn tent staat. Die van Lucas en 7 andere vrouwen. Alles staat. En deze staat ook al gewoon. Maar er moeten ongeveer nog 5 tenten komen ongeveer, toch? 1, 2, 3, 4. Een stuk of 10 tenten. En er de bed. De banktent. De banktent, oh ja, dat is waar, ja. Ja, ja. Oh, lekker hoor. En nu is het dus even wachten tot de rest van de mensen gaan komen. Lucas is even een rondleiding geven. Ja, kijk wie er aanwezig is. Ja, lekker hoor. Ja, lekker. Als het Nou jongens, dit is de tweede maaltijd vanavond. En iedere avond voordat ik ga feesten en dat soort dingen ga ik mijn camera mooi in mijn auto leggen. Want dan is hij zeker veilig en... Oh, dat is wel een lekker zeetje. Ja, even wegpiepen de shit. Dus, ik zie jullie verder op mijn telefoon. Hey, hallo. Like en subscribe. Schrijf je in voor een volgende video. Lekker vloggen. Schrijf je in voor ja, de volgende hallo, video. Ik weet het gewoon niet door de weinig zo. Hoe noem je dat dan? Onze oude vlogbaas? Ja, een vlogbaas, dat is goed. Ja, ik wou net zeggen, dat ben jij toch? Ja. En wat zeg Nick? Hey, Bas is mijn allerbeste vriend en ik vind hem echt superleuk jongen. Nice. Back up, ready to lose my mind. Het gaat goed. Ja, ja. Staan en prikken. Oh man, dat zit hij allemaal. Sander, dit ging beter dan verwacht. Jij? Ja. Nou, lieve mensen, ik lig lekker in mijn bed. Ik ben helemaal kapot. Maar ik ga lekker slapen. Dus ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het leuk? Geef een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal. Nu wacht, ik doe dit lichtje aan. En ook nog eventjes dit lichtje aan. En nog beter licht. 3-punt licht in een tent, jongens. Laat helemaal nergens op. Maar ik wil je bedanken voor het kijken naar deze video. Vond je het leuk? Geef een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren op mijn kanaal hier beneden. En zie ik jullie morgen weer bij een nieuwe video om 4:30. Later. Oh, en morgen is vlog 200. Misschien is het wel eens leuk morgen. Wie weet.